Wat blieft? Wij gaan hier rennen. Ja, maar dit is toch de perfecte plek? Ja, dat wel ja. Pauze? Pauze ja. Ja. Kent je het programma? Nee? Nee. Jullie zijn niet van hier. Nee? Nee, niet echt. Nee. Uit welke konterijen komen jullie? Utrecht. Maar wat doe je dan hier? We zijn hier het kruid aan het afhalen. Langs de berg. Bermen, Krasselpraat. Voor de Rijkswaterstaat is dat. En hoe laat sta je dan op? Ja, een uur of 5:30, 5:00, 5:30. Dan komen we deze kant op en dan pakken we de trekkers. Die staan dan bij een boer of zo geparkeerd en dan gaan we hier aan de gang. De bergen maaien. Ja, oprapen ja. Het gras oprapen. Het is al gemaaid en wij rapen het op. We maken er balen van. Oké. En waar gaat dat dan naartoe? Ja, compostering of naar boeren. Net als een boer het nog kan gebruiken, dan gaat dat naartoe. Oké. Zijn jullie dan elke dag samen op pad? Ja, wij Ja, gaan wel dan samen. samen. Ja. Is wel handig als je een beetje met elkaar overweg kan, of niet? Ja. Ja. Ik ben langer met hem, maar daar op pad is thuis eigenlijk. Dus ja, dan moet je wel goed met elkaar gaan. Ja. Ja. Serieus? Hoe lang is dat dan? Ja, weken, maanden. Dit werk, ja. Het begint voorjaar. Pas hebben we in Groningen gezeten, daar komen we eigenlijk vandaan. Vorige week zijn we daar geweest. En toen zaten we in de kostel. En nu zijn we deze kant op gekomen. Dan zit je in de kost. Ja, Dus Ja. dan ben je eigenlijk de hele week weg ja, Ja. van huis. ja, klopt. Oh, lekker is dat. Ja. En wat vindt de thuisfront ervan? Ja, het is je werk, dus ja, ja. Ja. Dat is wel bekend, maar ja, je bent wel een tijd weg, ja. Dus echt het hele land door. Ja, Eigenlijk wel, ja. En hoe lang doen jullie dit al, dit werk? nou, ik al heel lang. Ik al wel 35, 40 jaar misschien wel. Dit soort werk in die bermen. In de berm. Ja, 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 Dan Ja. zou je bijna zeggen, dat bevalt wel. ja, ja. Ja, bevalt wel, ja. Ja. En wat maakt dat werk zo leuk? Ja, vrijheid natuurlijk, buiten, ja. Kijk, hier zitten we, ja. Ja, ik ben overal, dan zie je alles. Ja, En dit plekje kenden jullie al natuurlijk. ja wij komen er hier uitrijden zo en dan uit de zon. Ja, lekker natuurlijk, even de bakkie doen. Ja, Wie maakt de koffie, 's ochtends? we hebben opblaskoffie. Oh, dus je neemt alleen heet water mee. Ja, in een koelbox. Ja, dat is het, ja. En boterhammen smeren? Ja, gewoon meenemen en dan zelf beleg erop doen. Ja, Dus je neemt het hoognodige neem je mee Ja. en de rest doe je gewoon... ja thuis, s'avonds laat eten, ja. Ja. En jij, hoe lang doe jij dit werk al? Ja, ik denk dat het nou mijn 6e of 7e jaar ook is, denk ik. En oorspronkelijk uit Groningen, eigenlijk. Nee, Niet? nee wij Nee. komen allebei een beetje uit de buurt van Utrecht. Utrecht. Ja. Oké. Ja. En waarom ben jij dit gaan doen? Ja, ook gewoon, ik ben een beetje ook met hun komen werken eigenlijk, via het bedrijf waar wij ook veel gelopen. En zo zijn we een beetje ook bij elkaar komen werken. Ja. Heb jij een gezin of een relatie? Nee, Dat is ook het beste met dit werk eigenlijk. wat zeg, anders is We het... hebben weinig thuis. Ja, Verdient het een beetje? ja dat weet ik niet. Vragen. Ik Ik ben, vind het genoeg. Jij kijkt nooit op de nou, loonsverhoging. nou ja, wij hebben zelf het bedrijf. Hij werkt eigenlijk bij ons. Dus wij hebben zelf een bedrijf hier dat dit werk doet. Ik doe het samen met mijn zoon en dan zijn broertje werkt ook weer bij ons. Dus het is best wel een hecht clubje. En dat we met elkaar doen dan, ja. Waar is jouw zoon vandaag? Waar is die op pad? Die zit in Groningen nog. Die komt volgende week hierheen, want dan wordt die gaat de nacht in, want dan wordt die A2 hier afgesloten. En dan gaan ze die middenberm en zo doen. Want daar zit natuurlijk ook een grafstrook tussen de vangrail en het asfalt. En die wordt volgende week aangepakt, maar die gaat dan de nacht in. Oké. Ja. Heb je nog meer kinderen? Ja, ik ken nog een meisje, maar die woont weer verder bij me vandaan. Ik ken nog een meisje, ja. Ja. Oké. Ja. Die zit niet in de berm. Die zit niet in de bermen, die doet wel iets met agrarisch gebeuren, maar die zit niet in bermenwerk, nee. Oké. Hey, en is het veilig? Het is wel veilig, hij zelf maar goed oppast, maar je moet er niet van uitgaan de automobilisten opletten.
Dat is wel een probleem. Dat bedoel soms. ik. Ja. En wij zitten tegenwoordig best wel aan meer regeltjes vast dan dat het was. Maar het is ook drukker geworden natuurlijk in die jaren. Noem eens een regeltje waarvan jij denkt van, nou dat was vroeger helemaal niet zo. Ja, bijvoorbeeld een karretje op de vluchtstrook, zo'n begeleidingswagentje erachter of zo. Dat was allemaal... nee, dat was er niet. En ja, toen ging het ook niet meer fout als dat nou gaat, denk ik hoor. Ik geloof niet dat het echt heel voordeel is. Maar mensen doen tegenwoordig de gekste dingen achter het stuur, hè? Dat is wel veranderd natuurlijk. En de telefoon. Dat denk ik ook, dat speelt ook mee. Maar nooit in een gevaarlijke situatie terechtgekomen? Nou, niet echt gelukkig, nee. Nou, afkloppen dan. Ja, zeker. Dat kan zo natuurlijk. Hey, maar je bent dus ook wel eens met je zoon op pad? Ja, in de kost was hij er ook bij, ja, en je broer. Die was er toen bij, toen waren we met z'n vieren ja, in Groningen. Ja. En in de kost, dus dan zit je bij mensen thuis? Ja, bij een hotelletje, ja. Ja. In een hotelletje? Ja. Ja. Het klinkt heel avontuurlijk. Ja, het klinkt mooier dan het is, denk ik, maar het zijn best lange dagen. Dus ik ga dus maandag morgens heen. Ja, om 5 rijden we dan weg of zo, op de zaak thuis. En dan kom je zaterdagavond terug om 7. Dus het is best een lange week en je maakt daar net zulke lange dagen. Ja, dan pas je aan hoe laat je daar kan eten in dat hotel. Ja. In dit geval was het ongeveer 9:30 s'avonds. Dus dan ga je tot 9 uur door of zo. Dus dat zijn best, dus het klinkt wel mooier, denk ik, voor een buitenstaander dan het echt is hoor. Het is best wel... En die uren worden ook allemaal betaald? Nou ja, de werkuren wel, maar ja, je baalt verloren uren natuurlijk. Je moet erheen rijden naar je machines en terug weer. Ja. Dus ja. Heb je ook nog een vrouw? Ook nog wel, ja. Ja. Nee. Jawel. Ja, dat gaat prima. Ja. Die is daar helemaal aan gewend? Die is daar best wel aan gewend, ja. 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 Ja, nou ja, ik denk dat die, als jij bijvoorbeeld een hele week weg bent, Ja, in de kost maar dat ergens. is niet dat het constant is natuurlijk. Dat is een bepaalde periode eventjes en dan gaat het weer over. Nou gaan we gewoon iedere dag naar huis. En hoe laat thuis dan? Ja, dat is ergens Verschillend af en toe. ja, nee, tussen 9 en 10 s'avonds. Thuis, ja. Proberen we, ja. Is je vrouw dan nog wakker? Ja, meestal wel, ja. Ja. Die wacht dan met eten ook. Dus, ja. Eet ze dan met jou mee? Ja. Ah, dat is wel gezellig. Ja, dus, ja. Ja, dan zie je elkaar helemaal niet, of weinig. En maar dan neem je bewust nog even elkaars dag door. Ja, maar je gaat douchen en het is zo snel, en het is maar even natuurlijk. Je moet er 's ochtends ook weer uit. Dus ja, je hebt wel even een gesprekje, maar nee, niet lang. Ja. Maar zij heeft natuurlijk dan ook haar weken ingedeeld op dat jij er eigenlijk heel weinig belt. Dat klopt, ook die paar strijken daar eigenlijk op aan. Want die kan s'avonds wel met dit weer met een vriendin zwemmen of zo, zeg maar, zoiets. Dus die hebt daar wel eens een bepaald iets in gevonden om toch die tijd natuurlijk te moeten komen of toch wat te doen. Dus dat is wel, dat gaat wel van lieverlee, dat gaat vanzelf eigenlijk wel. Maar ja, ze moeten het wel accepteren of ja. Nou ja, mee jouw om kunnen zoon gaan. weet wat het is, die zit in hetzelfde Ja. bootje. Ja. Ja. Die zit ook in de berm. En wat doet je dochter? Die zit ergens iets van veterinaire dingen, iets van... Omdat je zei ook een agrarische ja, raakvlak, hè? het heeft wel met agrarisch te En maken. wanneer zie je die? Als het uitkomt. Weinig, ja. Ja. Maar wel een goed contact? Ja, Ja? prima. Ja, Ja. dat wel. En Ja, het- dat is wel zo natuurlijk. Als je elkaar dan ziet of je bent bij elkaar, ja. Dat is nooit zo heel lang, maar dan is het gewoon goed. Ja. Ja. Dat is gewoon leuk. Ik durf het bijna niet te vragen, maar heb jij nog hobby's? Nee, ja, nee, weinig. Dit zo. Ja. Nee, dat klopt. Ja, dat is geen tijd. Ja, dit is wel een soort. Ja, het is ook wel leuk, ja. Ja. Ja, anders hou je dat geen 35, 40 jaar vol. Nee, Als je er geen aardigheid in nee. hebt. Nou, de wintermaanden is natuurlijk weer anders, dus je hebt best wel wisseling. Want dan zitten we meestal in het houtwerk. Dan gaan we snoeien en bomen opknappen en ja, omzagen eventueel.
En ook hout uit het bos halen zodat het weer... dat soort werk, ja, in principe min of meer een vergelijkbare omgeving, maar weer andere machines. Ja. En heb jij hobby's? Ja, ook niet echt eigenlijk, gewoon dit ook wel een beetje eigenlijk. Ja, ik ben nu ook een beetje met motorrijbewijs en dat soort dingen bezig, daar kan ik ook een beetje hobby van maken op plaats. Als ik nou een beetje mijn rijbewijs heb, ik daar ook een beetje een hobby, extra hobby erbij. Ja. Maar dan is lessen weer moeilijk in te passen, want dan aan deze tijd, dat vorige week heeft hij het ook even gezegd, toen zei hij ik ga lessen, maar ja, om deze tijd is het bij ons druk. Dus dan willen we zo min mogelijk dingetjes eromheen hebben eigenlijk. Ja.